Henry, je hebt je baard laten staan, maar volgens mij zie ik nu ook eindelijk wat de reden is. Ja, zeker. Ja, ik had hem iets langer laten staan. En, ja, de reden, we kwamen elkaar in Weert tegen tijdens de nacht van Johnny Hoes. En ja, ik denk een legendarisch figuur, die Hein van de Spitfires. Bewondering voor. En ik denk, ja, na Jacques Herp, Henny Thijssen en natuurlijk Herman Lippinghoff, ga ik ook Hein vragen als hij met mij een duet wil doen. En uiteindelijk zegt hij van, dat is goed, maar dan doen we wel met mijn liedjes. En dan moet je het ook leren in mijn dialect. Nou, dat hebben we nou gedaan. Nou, we spreken thuis altijd wel plat. Maar Achterhoeks-dialect, dat is toch nog iets met een zachte G erin. Dus ik heb goed moeten oefenen. Maar het is uiteindelijk goed gegaan, Hein. Ja, dat moet ik zeggen. Ja. Ik heb samen met hem gewerkt wel. En dan, ik zie dat niet zo als leerling, maar... En dat dialect, ja, dat is bij hem ook wel ingeburgerd. Laat me niks wies maken. Ik weet er worden van dank, of niet aan. Maar dat kun je niet altijd gebruiken. Ik doe het wel altijd. Maar het ging fantastisch, ja. Het is een single geworden van een compilatie. En er staan 3 liedjes op. Links van Vassenveld, dat wonderloos is. Ik zal ook met de pielen tegen de box aanslaan. En dan De Haan is dood zit achterop nog. En Jambalaya, The Back Full Fly. Een van de legendarische liedjes ook van de Spitfires. Ik heb me er een beetje in verdiept. Hij heeft 600 nummers geschreven. En dan moet je een keuze maken. En ja, ik kwam hier al snel op uit. Want ja, wie kent natuurlijk niet... ik zal hem met de pielen voor de boxers slaan. En de Jambalaya, The Back Full Fly. Iedereen kent die nummers. En De Haan is dood. Ik denk, nou, als we daar iets van kunnen maken... nou, dat kon Martin. Want Martin heeft de arrangementen gemaakt. En dat ging in één keer goed. We zijn maar een uurtje of 2 uurtjes in de studio geweest. En hij stond erop, hè? Ja, dat ging snel. Ja, het was fantastisch, ja. Nou, we gaan hem nu ook naar de downloadportaals doen. Want ja, singles verkopen is natuurlijk is niet meer van deze tijd. Maar we gaan hem inderdaad ook via ons platenlabel gaan we hem laten downloaden overal. Dus hij is binnenkort straks overal te downloaden, Hein, hè? Ja. Je downloadt niet, hè? Je hebt nog cassettebandjes? Ja, ongeveer. Nou, ja.